belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Curaçao zijn gisteren 2 mensen in het verkeer omgekomen. Het gaat in beide gevallen om voetgangers. Het gaat om 2 verschillende ongelukken. Het eerste vond plaats in de wijk Brievengat op de Andres Belloweg, waarbij een bejaarde man werd aangereden en ter plekke overleed. Iets na middernacht op de Rooseveltweg ter hoogte van Alves Supermarkt werden 2 vrouwen aangereden. 1 overleed ter plekke, een andere vrouw is zwaar gewond naar het ziekenhuis gebracht. Het gaat om het 13e en 14e slachtoffer van dit jaar die een ongeluk in het verkeer niet hebben overleefd. De wet normering topinkomens zal grote gevolgen hebben voor de mensen die bij Aqualectra werken. Dat zegt vakbond CU. Deze wet wordt aangenomen om te zorgen dat niemand die in de overheid werkzaam is meer dan 130% verdient van het salaris van de minister-president. Maar volgens CU heeft het grote gevolgen voor veel mensen die bij Aqualectra werken. Ze willen de situatie in de gaten houden en overleggen met de leden van de vakbond. Er is ophef ontstaan over de delegatie die namens Curaçao naar de Curaçao Night with the Atlanta Braves gaat. Het gaat namelijk om een delegatie van 25 personen. Veel mensen van het ministerie van Economische Ontwikkeling, waaronder minister Seintje en het CTB. Minister van Onderwijs en Sport, Citré van Heidoren, heeft al laten weten dat 1 persoon op de delegatielijst zijn eigen kosten betaalt. Voor de rest heeft de overheid nog niet gereageerd op de ophef. Refineria di Curaçao gaat verder praten met de Caribbean Petroleum Refinery. Dat is dit weekend bevestigd. Eerder deze maand was de Caribbean Petroleum Refinery al als preferred bidder door RDK naar voren geschoven. Nou, nu blijkt, wordt er daadwerkelijk onderhandeld en de Caribbean Petroleum Refinery, een consortium met 6 Amerikaanse en 1 Braziliaans bedrijf, wil praten over een leasecontract voor minstens 30 jaar. Belangrijk onderdeel van de gesprekken is dat de raffinaderij binnenkort op vloeibaar gas zal draaien en niet langer op asfalt. Na Aqualectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente worta clapa servibo na momento que ta kumini abo. Refineria di Curaçao, RDK, gaat samen met Curaçao Refinery Utilities, CRU, verder om te zoeken naar mensen die kunnen werken in de industriële sector op Curaçao. Er hebben zich al 2500 vakmensen aangemeld, maar de komende dagen zal er verder in de wijken worden gezocht. De bedoeling is om een lijst te krijgen van veel mensen die kunnen werken in de industriële sector en daarvoor ook nadere opleiding kunnen volgen. Er heeft een grondige schoonmaak plaatsgevonden in het WTC. Dit nadat ambtenaren van het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn hadden geklaagd over slechte arbeidsomstandigheden, vieze vloerbedekking en onder meer schimmel in het gebouw. Arbeidsdienst ABO gaat vandaag de laatste officiële controle houden om te kijken of er daadwerkelijk weer gewerkt kan worden in het WTC door de ambtenaren. Na een afwezigheid van 2 jaar kan Curaçao dit jaar weer genieten van een Marcha di CU. Deze wordt gehouden dit jaar op 3 juli. Er zullen 24 groepen aan deelnemen, zo heeft de Fundación Cultural CU Curaçao bekendgemaakt. De optocht begint op 11 uur 's ochtends op de Rooseveltweg. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.